Skippen en bargehetten op tafel. De leerling van 4 HAVO en 6 VWO van het Dockinga College in Dokkum kregen een bijzondere biologieles. Een practicum hetten ontleden. In de realiteit is het toch echt oors als het in het boekje leest. In het boekje staat het maar 2 kleuren nooien. En hier is het had 1 kleur. Ze hadden altijd goed is in de tweede klasse ook al een runderhaard. Dat hadden we dan altijd als een demonstratiepracticum. Het enige verschil is dat wij het dan als docent gaan litten. Wat is er al hier onder maar dat had en hoe zit het in de koor. En dat we het nou gaan litten met zelf onderzoek je. De leerling wie een enthousiast. Echt interessant. Zo zie je ook wat je in de lessen gewoon op een plaatje hebt gezien. En zo weet je ook eigenlijk waar je het over leert en ook waarom je het leert. Dit practicum is hielendal vrijwillig. Dus waar het te spannend vindt, mij hem oerslaan. Doch dienen haast alle examenkandidaten mij. Al wie het voor gewoon wolle nu daging. Nou, het was wel even schrikken. We hadden het wel verwacht natuurlijk. Maar ja, als je hem dan echt in je handen hebt, dan schrik je wel even als je moet beginnen. Als je het lokaal binnenrennen, dan roek je het meteen. En dat je er dan zou boven zetten, dan roek je het wel echt. Zelf ben ik best verkouden, dus ik ruik zelf niet zoveel. Maar van wat ik oppak is het niet een hele fijne geur. Mijn handen die ruiken er ook naar, dus het is niet fijn. Bij de les wie ik een hertchirurg van het Frisisch MC onwezig. Ze joeg een college over hertchirurgie en beklammert hoe waardevol het is dat leerling je nou al kennis mijn mijntje. Het is een vak wat eigenlijk in de geneeskunde tijdens je opleiding als je dokter gaat worden, dat je het niet per se meekrijgt. Dus ik hoop op deze manier dat mensen al er iets van meekrijgen. En wie weet als ze dokter willen worden, ze ook denken, oh ja, ik heb ooit over hartchirurgie gehoord, dat is een mooi vak. Dat wil ik ook wel doen. En is hartchirurgie dan ook iets voor je letten? Ja, ik had echt zin vandaag om naar school te gaan en dat heb ik niet vaak. Ik heb zelf ook nagedacht, misschien wil ik zelf ook cardiologie gaan doen. Dat weet ik nog net. Denk het net. Even die? Nee, voor mij ook niet. De medische wereld is niet iets voor mij.